eigen hem geschoten. 1996. We hebben al zeggen, Lam Lazarus de streden om zelfstandig te blijven. Maar we moesten zo nodig bij Bokstel. We moesten zo nodig bij Bokstel. Er waren mensen die vonden dat we bij Roy moesten. Omdat ze niet bij Bokstel wilden. Dat was het gewoon. Maar goed, dat is inmiddels zo'n dikke 21 jaar geleden. En de vraag is, zoals ik geschreven heb, zijn we volwassen geworden? Ja, daar kan ik iets van zeggen, maar dat doe ik niet. Daar laat ik graag aan anderen over. We gaan proberen er weer een gezellige kolderzitting van te maken. We hebben 1, 2, 3, 4 tv-toestellen, dus dat moet lukken. We kunnen gewoon niet meer zeiken over... Ja, te weinig bier in uw glas. Te weinig muntjes in uw zeske. Glas te klein. Foute bestelling in de frietent. Nieuwe eigenaar. Maar ja, die zijn leer geweest, die snapt er ook niks van. Nee, we kunnen niet meer zeiken op Jos en Angela. Potverdomme. Ja, dat is voorbij. Dat lukt wel op, René. Maar ja, goed, het is, kijk hier zo rond. Het is weer carnaval. Het is carnaval, Theo, maar... Ja, er is net heel veel praten over dat er geen huizen gebouwd worden. Dan kun je toch heel andere dingen. Ja, joh, maar dan komen ze op de proppen met het bouwplan Kerkrijseweg. Ja. Wat mij betreft gewoon een kansloze missie. Ja, dan moet je toch eens uitleggen, Kerkrijseweg een kansloze missie. Kijk, toch kei, mooi, een beetje naar Lint wonen en dan... Ja, Theo, dan gaat het maar eens op die lamp grond staan, hè. En dan gaat het staan en dan kijkt het een keer naar links. En dan kijkt het nog een keer naar rechts. Dan kijkt het nog een keer naar links. Dan kijkt het nog een keer naar rechts. En wij dan zien? Ja, dan heb je een rondleiding gehad. Ik zou het zo niet weten. Nee, dan heb je gezien dat je tussen Jan Pijn en Frits de Gerst komt wonen. Dan wil je in de Liemendaal wonen. Durm is er nou volgens mij niet, man. Hé, hey, kom op man, dat is niet normaal wat er nou zegt. Nou anders mensen. Wij zijn benaderd, hè. Om in de geest van Chef Gevaren. Ja. Jullie allemaal bekend. Ondertussen. Je kent hem van radio en tv. Om ambassadeur in Liem te worden. En wij zijn in ieder geval Mergen en de Ninzen alvast vrij. Dat hebben wij alvast bij elkaar. Hoe doen wij liever naar de dag? Maar wij willen meer, hè. Wij willen het, hoor. Wij willen 2 pilsjes voor 1 muntje. Wij willen Wim van der Zanden weer op 1, dat we hem weer af kunnen zeiken. Wij willen, nou komt hij, volgend jaar een prinses bij carnaval. Wij willen weer een bar Rier. Wij willen weer een restaurant Joep. Wij willen betere munt in de gemeenteraad. Brexit van Boksel. En geloof het niet, dan willen wij een Mark Buijs als burgemeester van Liemt. Wij willen een camping op Velderen. Theo, die ander uitgestreept, joh, die was niet leuk. Wij willen geen camping op Velderen. Wij willen schommeld met de kermis. Wij willen de scepter van de prins. Wij willen een gratis pilsje drinken van Mr. Kerststal Anton van de Ven. Wij willen onze luisteraar terug. Wij willen ook een gouden toetsenbord, Mike. Maar wij ook wel willen. Mensen, wij willen, hè. Maar wij willen dat jullie vandaag en morgen en dan is het allemaal een hele goede carnaval hebben. Houden! Ja, wie verwacht dat nou eigenlijk zo, hè? Zo dan recht tegenover de kiosk. Ja, kijk, dat is het wel, hè? Recht tegenover de kiosk, hè? Want in de kiosk gebeurt niks meer, hè? Zeker in de kiosk. Nee. Grote kettingen voor. Zo'n grote ketting voor. Ja, zo. En aan die ketting hangt een heel groot bord, hè, joh. Nou, bakken, zeg, wat staat erop? Wat staat erop? Ja, wat staat erop? Zeg. En wat nog meer? Nee, niet betreden met schone schoenen en sloffen, staat erop. Ja, dus als je sloffen... Ja, maar je wist het niet. Dus als je sloffen dan doet, je hebt net al een beetje gezegd. Maar dus als je sloffen doet, dan maakt het geen flikker uit, dan maakt het gewoon vuil zijn. Maar ik zeg, de beer is los. De beer is los, je komt er niet zonder meer op, die lummelen kooi. Ja. Maar, dat klopt, maar ik heb wel een stukje uit de krant meegebracht. Er stond Leo die schreef wel in de krant... De spiraalvorm van het ganzenbord.
symboliseert een levensweg. Levensweg? Ons leven is weg, man. Hey, we mogen niet eens meer op die lummelenkooi komen, man. Ja, en dan schiet ik dus uit met de slof, hè. Dat mag weer niet van die Leo, hè. Want Leo is helemaal zen, hè. Leo is helemaal zen. Die zei, ja, die houdt het allemaal onder controle. Maar Leo, hij zei ook nog in de krant, en daar spreekt hij dan wel aan, het idee is dat families weer de tijd nemen om samen te verbinden. Ja, als je met die gladde slof achterover slaat op die betonvloer, ja, dan er inderdaad, dan moeten we eigen verbinden, ja. Ja. Ja, maar onze Leo, ook daar maakt niks uit, want onze Leo die doet ook kunst-energetisch healen. Kunst-energetisch healen? Is dat een poëet op sloffen of zo? Het is echt mooi, kunst-energetisch. Is dat een poëet op sloffen? Nee, hij is volgens mij een beetje paranormaal. Paranormaal? Hoezo? Vertel eens, Bierman, dat wil ik weten. Paranormaal. Nou, dat hebben we meegemaakt, hè. Die kan zo op grote afstand, hè. Het bloed onder de nagels. Ja, maar dat kan Jan Bijn nog. Ja, hé. We hebben het gezegd, Jan. Wij houden woord. Maar je kunst van Leo de Beer zeggen wat je wilt, hè. Dat komt niet uit zijn eigen zak, hè? Hey Arthur, ik ben blij dat ik net een keer een glas gepist heb. Ja, we wilden eigenlijk ook een gouden lijst maken met een bonnetje erin. En dat is een heel bijzonder bonnetje, dat is het eerste bonnetje dat hij Jan Paan ooit weggegeven heeft. Nog even terug naar onze Jan, hè? Onze Jan Paan. Op de kerkijzer weg. Jongen, jij bent helemaal geen liefde naam, man. Kijk, mailbox. Je bent gewoon een int. En Mark neemt hem dadelijk maar mee. Neemt hem maar mee, Ad. Je bent gewoon een int. En welke int weet je welke int dat is? Dagobert Duk. Het is mooi geweest, jongens. Weg weet je jullie. Hoop bij op wat dan op. Ze zijn op weg maar maken en dan weg weet je. Ze zijn zo weg, jongen. Ja, ik ben er van mee. Ze zeggen wel mee. Neem naar Boksel. Maar ik zeg. Zet hem maar uit op de scheken. Dan hebben we er ook een dier bij. De wolf. De geldwolf. Nou is het afgelopen. Nou, wegwezen, buurman aan uw kinderverhaaltjes hier, kinderprogramma. Flip hem op, jongens. Kom op, wegwezen. Buurman aan buurman. Heb je een petje op gekregen? Dat kan ook wat ook worden. Wegwezen, hè. Hier als boek zeker mijn petje opzetten. Kom op, man! Flikker op! Hier, twee nieuwe en die zijn voor ons! Twee nieuwe en die zijn voor ons! Het gisteren hangt in! Hey, kom! Weg! Ik zal dit vertellen, hè? Hier, hij, hè? Hij is ook mede van tevoren. Zit hij nou hier? Hij geeft me een valse krantenbericht wat je gebracht hebt. Vals krantenbericht! Kijk, hij is al weg! Hij kan nog geen Nederlands, maar kom op, hé! Kom op, Gerard Schouw, dat is je laatste jaar voor jou hier ook. Ik heb al nooit gezet aangevonden, maar weer niet, hè. Nou, maar het was een applaus gegeven, weg met je! Hé, nog een. Hé, buurvrouw, ik zal... Proost, hier, neem je. Ik heb een buurvrouw. Buurvrouw. Ja, die hebben we wel. Ja, dat mag ik zeggen. Waar zijn wij nou? Waar zijn wij nou? Buurman en buurvrouw. En waar zijn jullie nou? Buurman, kinderprogramma, wegwezen. Kom op. Zeg, buurman, doe eens even rustig. Liend hebben ze toch ook niet op in een dagbouw? Toch wel, zo gezegd. Zeg, buurman, ik wil met jou hier wel gaan stornen, hè? Ja. Maar ik heb eigenlijk helemaal geen zin om iedereen hier stond af te zeiken. Ik wil eigenlijk hebben dat we geen normen noemen. Wat een leuke denk te gaan. Ja. Buurvrouw? Ja. Daar kan ik er wel in vinden. He, eindelijk zegt hij... Ik moest... Oh, toen zei nog iets dan. Want wie de jeugd heeft, oh, ja. Heeft de toekomst.
Ja, ja, nou zullen we elke keer iets verzoenlijks. Ja. Dat klopt. Zeg, maar even heel iets anders. Wat ik nou heb gehoord, hè? Ja. Niet allemaal veel verder voor kunnen vertellen, maar je hebt zijn huis ook al te koop gezet. Bertje R. Ja, die wil ook komen wonen. Ja. Bertje Munt! Bertje Munt! Ja. Nee, nee, die woont hier! Hé! Die woont! Hé! Hallo, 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 kan er gewoon een beetje verzoenlijk doen? Die rooie van de partij, die rooie van de vervaren! Nee, die komt er bij ons echt niet in. Als hij... Als hij hier komt wonen, buurvrouw, dan kom ik, doe ik niet mee met dit plan, want dit bouw afgekend. Ja, kom op, hè, dat gaat niet door, buurvrouw. Jij moet gewoon heel erg blij zijn. Ben nou, heb je nog met de verzoening gezegd of niet? Ja, buurvrouw. Want je moet gewoon blij zijn dat er iemand achter in mijn hoofd wil komen wonen, hè. Ik ben er wel zo klaar met jou, we hadden het heel aan het veuren bereid en je zou het gewoon braaf luisteren naar mij. Weet je wat ik doe, hè? De volgende keer vroeg ik de buurvrouw. Zo, ja, ja. Hey! Ja, nou ja. Sorry, buurvrouw. Oh. Maar, sorry, buurvrouw. Bij deze. Maar er ligt al een heel mooi bouwplan klaar, hè? Oh, weet jij dat toch ook? Een heel schoon bouwplan. En het wordt hoogst tijd dat Liemse mensen hier gewoon kunnen blijven zoals ze dachten ze senioren. Ja, dat denk ik. En dat is goed voor die mensen en goed voor de leefbaarheid van Liemden. Liemd doet het wel. Goedemorgen, ploegers, ploeginnen en buitenlui. Is Liemd weer rijp voor zelfstandigheid? Mensen. Zie je hoe je met het verdraaien van twee woorden de werkelijkheid geweld aan kunt doen? Ja, Liemd is weer rijk voor zelfstandigheid. Dat is de enige juiste volgorde. En na al die kerkheisa van zojuist is het tijd voor serieuze zaken. Ik geef heel graag het woord aan onze kerstverse, briljante gouden ploeger Henk. Eén applaus! Wij van chaos nemen de macht over. Om alles in chaotische banen te leiden, hebben wij, Albert en ik, onszelf benoemd tot de toekomstige wethouders van Liemd. Ja! Dan kan Peter blijven waar zijn kwaliteiten liggen, in Boxtel. En bij de verkiezingen in maart dulden wij geen concurrentie. Er is geen alternatief, want er is maar één partij waarop Liemde straks stemt. Chaos lijst innig. Boxtel van de Wijs, Liemde weer ons eigen paradijs. Misschien denken jullie nu, is dat niet arrogant? Nog niks gepresteerd en dan al roepen dat er geen alternatief is. Ja Henk, dat vind ik echt wel een beetje arrogant hoor. Ik vind het echt arrogant. Ja klopt, zo'n uitspraak roept weerstand op. Maar ja, in de politiek tel je pas mee als je zomaar iets roept. En je telt pas echt mee als je dan daardoor beveiliging nodig hebt. Dus dat laatste, dat hebben wij eerst geregeld. Nou, en dat kan niet elke politicus zeggen. Maar ja, ons partijbudget staat nog geen al te wilde uitspattingen toe. Dus we hebben gezocht in ons eigen ledenbestand. En gelukkig hebben wij daarin diverse, betrouwbare, sterke, degelijke, krachtuitstralende, robuuste, intimiderende mensen die goed als beveiliger door kunnen gaan. Maar nog even dit. Ik weet niet of je het al gehoord hebt, maar sinds de zittingsavond loopt er hier een vreselijk gefrustreerde Liemdenaar rond. Hij voelt zich volledig gepasseerd omdat hij 3 zittingsavonden lang is doodgezwegen. En geen enkele keer is hij vernoemd en dat gaat hij aan ten onder. Ja, hou maar wat, ik weet al wie je bedoelt. Ja, anders weet ik wel wie het is. Jeroentje van Oorschot! Nee, Gert van Langhoven! Maar zoals ik al zei, wij zijn verheugd om hier ons tijdprogramma te mogen presenteren. En onze visie op het nieuwe zelfstandige Liemd bekend te maken. En al moeten we het zelf zeggen,
deze visie getuigt van lef. Want als je schoon schip wilt maken met het huidige verleden, dan heb je lef nodig. Dan worden er eindelijk eens besluiten genomen. Ja, precies. Dan wil je geen mogelijkheden verspillen, dan moet je kansen grijpen. En wij van Chaos Lijst Innig hebben daar de ballen voor. Wij zorgen wel voor die vuurgewenste ondergrondse parkeergarage. Want zo moeilijk is dat helemaal niet. Er komt immers maar één plek voor een aanmerking. De kelders van de Punder. Ja, precies. Precies. Er worden toch al auto's geparkeerd. Dus waarom niet ondergronds? En dit is uitvoerig door ons besproken met Toon van Genucht. En met succes. Met Toon als stroomman hebben wij Jos en Angela verleid met veel geld en een hele hoop gratis ranja. En dan toen hebben we het kunnen kopen. Ja, en vervolgens hebben we Toon zijn goede vriend en chefkok Maurice in die frietent gezet. Met als resultaat dat de Punder zijn laatste twee trouwe klanten, Ingrid en François, verloren. Slotconclusie, er is maar één mogelijke bestemming voor de Punder, een boven- en ondergrondse parkeergarage. Ja mensen, regeren is vooruitzien. En zo gingen we naar Bisschop de Korte en zeiden, Bisschop, geef de pastorie gratis aan Chaos en gij zult gelukkig worden. Minder je dat nou, zei de bisschop? Ik geloof niet. Bisschop Ewaarde, zoals gij gelooft in God, zo zoudt gij ook moeten geloven in Chaos. En achteraf zal de Heere God wel oordelen. Afijn, zo hebben we voor een prikkie de pastorie. We hebben er een nieuw jaar op moeten wachten. En nou zijn we hier in het wapen. Maar eindelijk hebben ze na 4, 5, 6 of 7 lange jaren een nieuwe vergevel. Ja, en wij maar denken dat dat aan de gemeente lag. Communicatie in de relatie is heel belangrijk. Dat blijkt wel weer. En dat was, het was echt een heel gestekel. Ad, die wilde een vergevel die er oud uitzag. Ja. En Josephine, die wilde een volle vergevel van Bo en Tax. Kijk. En Josephine, die vroeg zich af waar de gemeente hier in godsnaam mee te maken had. Mag ik willen zeggen? Ze zagen in de stukken dat de gemeente een strakke vergeven wilde. Dus Josephine op hoge poten? Nee, de hoge poten dat lijkt me niet zo. Nee, volgens mij kan dat niet. Op hoge hakken dan? Naar de gemeente? En dan vroeg was ze er eigenlijk in godsnaam mee wilde bemoeien. Hè? Die lieten de bouw, die wilden ze stilleggen. Adkoot, Josephine over de zijk. En zo hebben ze 4 jaar lang liggen soebatten. Omdat ze niet wisten over welke vergevel dat ze nou in eigen godsnaam hadden. Hé Marco, ik ben blij dat jij er bent. Kijk eens op dat bordje hoor. Wel, ik weet dat ik niet meer in dat bordje sta. Ik heb daar niet zo goed voorbereid, maar daar stond ik even volgens mij niet op. Net als vorig jaar. Net als vorig jaar. Zo houden we hoor. Ik heb bij de zittingsavond gezien dat Margot bij een andere plastisch chirurg is geweest. En ik heb zeker zitten bijbenen zeker. Ja, dat heb ik al één gedaan. Ja, ik moest wel ingrijpen. Want ze hadden kruisbanden in de lize gescheurd. Ja. En toen moet ik trouwens denken, Tuur. Ik heb hier een uitslag bij. Oh, kijk. Van de onderzoeksgewerk jij les bij ons hebt laten doen. Ja. Het is gewoon een hele goede uitslag, dus dat kan ik je gerust vertellen. Ja. 7-0. Nou, dan heb je niks met 7-0 te maken. Nee, met een rode drum heen. Dat was niks ernstigs. Dat was gewoon lippenstift. Wij stellen voor om hier het nieuwe principles te maken. Kijk. Zo kunnen we conflict situaties, best moeilijk, voorkomen. Het is nog maar de vraag.
Het is nog maar de vraag of er in een straal van 250 meter, en dat is toch best... Dat is royaal, dat is royaal. ...van Jan Pijn ook bomen wil groeien. Dankjewel, Wim. Graag gedaan, Jan. Ik was blij dat je voor ons was. Trouwens, die nou een belt, dat is toch ook wel een mooie locatie voor onze praktijk. Nou we uit de Lintz en Hert zijn gebonjourd, is dit een goed alternatief. Voor ons bleek die gegouwen hert nog niet zoveel werd. En we hebben op die nou een belt onderzoek gedaan. En we vonden best nog veel onderdelen die we goed kunnen gebruiken. Kijk. Toen we daar bezig waren, liep er een wat oudere vrouw die ons herkende. Kijk. En ze vroeg of we iets aan haar rimpels konden doen. Ze leek op Liam van Oorschot, maar ze was het niet. Ze leek er wel veel op. Ik zou niet zeggen dat ik zou liegen. Natuurlijk hebben wij hier haar aan geholpen, hè, Doe? Ja, natuurlijk. Ja, ja. De rimpels in haar voorhoofd hebben wij als volgt verwijderd. Glad gestreken. Glad gestreken, ja, klopt. Ik hou vandaag niet onder een tekst. We hebben het advies gegeven om haar om geen BH meer te dragen. Echt een vrouw met ballen. Ja. Vervelend. We vinden het eigenlijk, dames en heren, best wel een pijnlijk onderwerp om aan te moeten snijden. Maar dat doen we met plezier. Ja, ik vind het toch heel jammer. Ik vind het toch heel jammer om op deze polverieke bijeenkomst toch even een serieuze zaak aan te moeten roepen. Nou. Ja, Theo Meges. Ja, die was er niet. Dacht ik ben er. Henkie, en dan weet ik niet of die Henkie of Theo, maar volgens mij is toch Theo Meges. Theo Meges. Die hoopt elke keer dat we hem vergeten. Maar we hebben zoveel met hem op, het komt echt gewoon uit de goede hart, Theo. Schrijf dat mijn D. Ja, als ik hem zo omkijk, dan denk ik wel dat je dat mijn D schrijft, ja. Theo is hofleverancier van beveiligingscamera's. Voor de ploegers nog wel. Heel lief hangt vol met die camera's van Theo. We hebben uit betrouwbare bron dat die 13 camera's in de slaapkamer van de voorzitter van de ploegers heeft gehangen. Dat zal ik het niet zeggen. Deze zijn zo goed weggewerkt dat Reggie en Rob niet weten waar ze hangen. Nou blijkt dat we deze beelden ook heel geschikt zijn voor onze medische doeleinden, Bo. We hebben al meerdere hartfilmpjes van hun bekeken. Hij schrijft er ook mijn D in. Ja. Dit zijn van die hartfilmpjes met een D. Theo die wist niet dat dat mogelijk was. De camera's in zijn eigen slaapkamer registreerden namelijk niks. Hier zijn geen hartslagen wat kunnen waargenomen. En die hartfilmpjes van Rob en Reggie zijn bij ons verkrijgbaar in 3 DVD-boxen. Je moet ze dan wel zelf thuis uit de box halen. Kijk, over het de box halen gesproken. Hadden iets te klein in uw box of groeide uit uw box? Hadden door het schrale weer lippen zeer, wilde een beetje minder of wilde een beetje meer? Hadden een bult of een kuil, wij verbouwen iedere muil. Hebben krompotjes gelijk ons boot, dan repareren wij dat zo. Hebben een lijf gelijk onze tox. Knip dan maar gewoon, kop dan maar gewoon een andere box. Kortom, hebben jullie last van uw been, knieën of teen? Bel Bow en Tox 221. En slaak nog eenmaal deze jel. Bow en Tox doen het wel. Weten wij ook eigenlijk best wel moeilijk vinden, hè? Hun keuzes te maken. Want, hè, dan zeggen ze, steun de lokale ondernemers. Ja, dat vinden wij natuurlijk ook, hè, dat we dat moeten doen. Ja, want mensen, schijt er onderaan tussen uit met dat online shoppen. Je moet zaken doen in de buurt. Winkelen in de buurt. En eten in de buurt. Maar ja, dat is wel kei moeilijk, hoor. Ja, vroeger waren er veel
nog een zelfstandige gemeente waren. Ja. Maar ja, wat was het toen? Voor een bloemke gingen naar het Erfke, voor een brood naar Van Endoven, voor een vlees naar Berends, voor een onderbroek naar Henk de Laat, voor een maandverband naar Gerdas, ja. En voor spulgoed naar Baks. En hoor, ja, die lieten gewoon bij Otto knippen. Ja, Friet kon het toen eten, kon eigenlijk overal, bij de pinderen, bij de pinster, bij de streek. Maar nu moeten we keuzes maken. Gordon naar het strijfhuis een pannenkoek eten. Of naar de Chinees. Zwaar maar bij Pyramides. Hier bij Ad kunnen heel lekker lunchen. En hier tegenover bij de Dorps kunnen nog lekkerder lunchen. Ik kan dat zeggen, ze weten ook niet anders. Hey, en wat denkt u daar aan de grote weg? De Poort van Liemt. Broodje kroket. Geweldig. Ja, en met u scher ook nog wel iets om naar binnen te werken. Nou, als printjes kunnen halen, bij een apotheek, bij de koop. Maar mensen, ga alsjeblieft nog cadeaubewust beter. Oh. Welke reactie? Cadeaubewust beter. Communiceren met z'n allen, want dan blijven we toch betrokken met elkaar en we behouden de energie naar strijd. Want onze liefste hart is goud werd. En zorg ervoor, hè, dat uw glas nooit half leeg is, maar altijd half vol. Geniet gewoon exploiteer mees. Maak ook even iets. Maar altijd half vol. Geniet gewoon van wat je hebt. En maakt veel lol. En denk eens wat meer carpe diem. Of waar de studenten zeggen, YOLO! You only live once! Ja, want zo is het, hè. Je leeft maar één keer. Dus, ik zou zeggen, maak er een goed feestje van, zonder meer! Zo vier overeind, hè, onze Peter. Er wordt wel gejaagd, hè, op Beertje, Kooltrui, Kool, ons Petertje. Ja, door dat beestje, die in de Dassenburg woont, door een Lennershill, dat agressief jonkertje. Ja, en hij laat zich nog niet wegjagen, hè, met zijn 25 jaar ervaring. Nee, maar stop, Dasje Jonkers,
was toch niet aan het jagen op biertruitje kool. Biertruikel, beertje. Beertje kooltrekker. Maar er zijn wel een Desiree. Ja, dat is zo. Maar een Liems rolletje zo, om af te sluiten, dat kan ik wel. Want we hadden al gehoord dat Jan samen met zijn schoonzoon het tweede van DVG traint. Ja, schone vent, hè, die een Erik. En intelligent, jongen. En je hebt een goede band met Jan. Maar veel te intelligent voor zijn schoonvaaier. Hoe zo dan? Nou, Jantje was de aanleiding van het gesprek met Erik naar Vlaren geweest. Hij zien dat ze eigenlijk wilde laten castreren. Hij zien dat doet heel goed bij de vrouwkes. En als Schet niet doet wat hij bij Vlaren gezeten, dan laat ik het iemand anders doen. Ja, je kent Jan wel een beetje, hè? Ja. Dus zo gezegd, zo gedaan. Echt waar? Ja, echt waar. En een dag of twee later zit Erik weer op de training en zegt: en Jan, hebben we eigenlijk laten tatoeëren? En Jan keek hem om zijn knogen. Jij ook had met de moeilijke woorden. Ja, over elkaar hebben, dat hoort er wel een beetje bij, hè, Jelien? Maar eigenlijk gaat het allemaal over wij. Over wij. En jij. Met z'n allen, dat zijn wij. Ja, met carnaval en gezellige dagen. Met elkaar lagen. En ook een keer janken, daarmee is ook niks mis. Liemt is en blijft zoals het is. Schoon de kamer. Ja, Michael van Gerwen, we hebben ook in de tent. Wat is dat? Als reageerbuis kind om hier niet even te gaan staan, dus dat doe ik toch. Het was weer geniet vandaag natuurlijk, dat hebben we allemaal gezien. En Ad, ik vind het geweldig dat jij hier vandaag aanwezig bent. Jongens, klein applausje. Het is toch gevaarlijk, hè? Nou, je weet, Ad die heeft ook altijd... Oh, heerlijk. Ad, je hebt ook altijd een avond in Boksel waar die zaken elkaar praat. En Ad, het zou goed zijn als ik een paar dingen bij jou wel hier benoem. Ad, jij hebt gezegd dat alle Liemdenaren door Hugh Hefner met één hand hebben leren lezen. Het mannelijke gedeelte in ieder geval. Nou, in Boksel doen ze dat natuurlijk keurig met twee handen. Ik vraag me eigenlijk wel af hoe ze de bladzijden omslaan. Dat is toch heel moeilijk, hè? Ja. Nee, het bouwen van de muren tussen Liemde en Boksel, en ik hoor het hier ook, die zelfstandigheid. Ik vind het niet erg. Ik zit te wachten op twee salarissen, dus ik vind het echt geen probleem. Maar ja, je ziet wel, in de Boksel zijn ze heel goed in de stenen plat leggen. Maar zeg nou eerlijk, je hebt vroeger met de blokkendoos ook niet verder dan twee hoog kunnen bouwen. Dus ik zie ook niet in hoe dit gaat gebeuren. Nee jongens, ik zou zeggen, als jullie zulke grote woorden gebruiken, dan zei mijn moeder ook altijd over een boxit. Dan zou mijn moeder zeggen, poets de mond. Ja? Nee, die valt hier niet. Jullie lezen het wel. Poets de mond, ja. Dat was het. Ik vind het geweldig om hier te zijn en ik zou me niet druk maken over jullie wethouder. Jullie eigen wethouder, die gaat er echt wel komen. En ook tegen de vrouwelijke schoon is hij echt wel bestand. Want Peter heeft namelijk ook een hele sterke vrouwelijke kant. Ik maak daarmee in het college. Iedere zaterdag gaat hij fietsen en dan scheert hij keurig zijn been. Als je op maandag komt en Feyenoord heeft gewonnen, trek je een hele lange mooie Feyenoord sokken over aan. En Peter? En als we hem dan zien, dan denken we, ja, hij redt het wel. Hij redt het echt wel. Maar goed, omdat ik toch een zwak blijf houden voor dit klein dorp hier, en werd ik getriggerd door de titel van de kolenzittingen, Kerk Heisaweg en Boxit. En zeker Kerk Heisaweg, kijk, als het bij mij in de achtertuin gebeurt, dan word ik wakker. Ik was daar een paar jaar geleden al bij de eerste bijeenkomst geweest van het dorpsraad, beraad, omraad, over die plannen, hè. En toen, trouwens,
Bert het woord daar nog, hè. Bert, maar ondertussen hebben ze, naar mijn mening, daar een nieuwe frontman, hè, binnen het dorpsraad, de raad, omraad. Ja, het is bekend met een buurman. Shit, ja, nou zeg ik dat de tweede keer achter tuin, buurman. Ik kan het eigenlijk jullie ook rustig vertellen, hè. Ik ben eigenlijk helemaal Michael Vreveni. Ik kan helemaal niet zo goed pijltjes gooien. Verdien zeker niet zo makkelijk mijn geld. Ik heb niet zo'n verschrikkelijk uitgesproken gezicht. Maar, ik heb wel meer haren. Maar wat zit in één, zou ik zeggen? Hè? Nee. Maar goed, nee, waar ik het over? Bert Verhuurmond, de nieuwe Bert Verhuurmond, hè, van het dorpsraad, beraad, omraad. Ja, Mark van der Laan natuurlijk, hè. Overal ziet hem tegenwoordig. De goede doelen dingetjes, in de krant, bijeenkomsten, overal staat hij voorop, hè. En mijn god, waar is die mens cool, hè. Die mens is nog eens cool. Dan ziet hij er nooit niks van. Al dezelfde glimlach, uitdrukking op heel de wereld aan hang kan. En daar staat hij daar, hè. Ik sprak hem een tijdje geleden. Ik denk, dan moet hij toch eens vragen wat jij doet. Ik zeg, Mark, hoe kan dat nou dat jou niks iets doet? Zo lekker, hè. Nou zit hij, dat stelt eigenlijk niet zoveel voor. Ik heb namelijk maar twee emoties. Oh. Ja, zit hij, dat is honger en geil. Ik zeg, nou, dat is apart, Mark, honger en geil. Hoe werkt het dan? Nou zit hij, is heel simpel. Kom ik thuis gereden van een dag hard werken. Kom ik thuis, loop ik binnen, zie ik als vrouw uit de keuken komen. Nou, krijg ik daar geen stijver. Dan moet ik eten. Ja, toch ook niet eens over Bert zelf, hè. Want die zit er natuurlijk nog steeds in, hè. In die dorpsberaad, raad of onraad, zeg maar. Ja, hij zal gedacht hebben, Bert. God, met een tet is hier eigenlijk wel wat een beetje gedaan. En dan, net als bij die andere verenigingen... Wat je ondertussen al laat, ja, terug. Maar goed, dat kunnen we ook wel vergeven. En uiteindelijk, ja, je ziet ook wel dat binnen de dorpsraad een van de oud-gedienden is. Maar, dan gaat de clubje ook wel verrekken, is goed met me. Want, ze zorgen er echt voor om alle mogelijke manieren om Bert op de vergadering te krijgen. Let maar eens op. Halen en brengen doen ze tegenwoordig. Dat is ook nog zoiets trouwens, hè. Dat initiatief, die duo-fiets, zogenaamd goed initiatief. Naar mijn mening, en ik heb eens echt goed zitten kijken, is dat gewoon eigenbelang. Ja, een dekmantel. Ja, en dat zie je al aan de stichting die we opgericht hebben voor die duo-fiets. Stichting Behoud Gemeenschap Linde. Ja. Ik val niet altijd mee. Ik kom eigenlijk niet in te kerst. Traditioneel, natuurlijk, kan ik iedereen bedanken die mij heeft gedaan. Ik zeg al, gisteravond wist ik het van twee personen en nu is het inmiddels kwart over één. Geweldig. En ik kan het niet genoeg zeggen. Ja, inderdaad. Geweldig. In 2,5 week bij elkaar gedacht wordt, want Ad, het thema wisten ze 2,5-3 weken geleden. En dan staat dit toch hier op de grond. Wij sluiten af met een Riemse volkslied. Stand de winst, hè. Stand de winst. Stand de winst.